7 à go! Mijn naam is Fatiha Elmerbo. Ik geef dansles hip-hop street dance in Oude Badhuis. Voor de meisjes multicultureel, van 5 uur tot en met 7 uur 's avonds. Het is heel leuk, het is voor de fun en het is gratis. Natuurlijk doen we binnenkort, 20 mei, zeker komen, want het is heel fun. Ze gaan een show presenteren. Natuurlijk heb ik een collega die eigenlijk dansles geeft, Samir. Die geeft popping, looking, breakdance, alles met een collega Lehsen. Ze gaan het helemaal presenteren en dat gaat echt fun zijn.